Is toch leuk me kwaad bij boksen al een toch 10 minuten. Heb ik also gemaakt dit go is een beetje nervig gedraaid. Han ik mis een darne aatje zo'n kwaad bij boksen kom. Heb ik gelijk holletjes in, waar ik gemaakt dit is. Maar is toch zie kooit nog zie dingen als een kwaad bij. La je G. Ja toch. Een taartje bicycle is shot on een berichtje. Martin de Mars de Hound is een kwartje moraal in Jew. Vind mij Jennifer Kavak, en mij haast die ik hem vraag kust. In mijn dag wat beschijn te wat in de Jew. Hield er zijn een jaar, huur het duur mij jaartjes een bij. Ach, aan een chain tradition te, huur mij een tresaatje. Jen. Eertjes zagen je, rij mij een kwartje boksen. Een Jew rij mij 3 kwartjes. Huur mij een giertaatje aan een leeuwig in een fiebel. Agus huur mij een giertaatje aan een korig kutjoch die nog een draaste. Zijn een woord jishel goose. Zo jirig een woordje is. Agus apper heen door zo'n kreeg nog een la. Like McDonald's. Zo slecht een woord. I saw Jakiati in the last J vote. Ga ik maar gewoon J. Het zijn mijn polletjes. Een tolletje volsje een. Ah nee, vos aan. Op het groeien aan. Ga me leeg slier, trots liegen in je woorden draaste. Agus ha me giro to geen de jarages, café me brin alak. Ik keeruren. Show me a garage voor voorstok. Bjorn video le alak. Sina shisu. Die een raadje voor. Vamos hier. Imisch skanje. Tell me your role. Tuk to you surat. Ah. We should go and get the good. Show me a rash wat een skieren erig gelak hem heen.